Nou, dit is toch ook een prima bed? Het ziet er alleen een beetje bonken uit. Lijkt dat me zo? Oké, dan is deze voor mij. Oké, dus deze voor mij. Hey Christine, jij mag boven. Pak ik deze. Ja, ik vind het wel de gentleman van Stefan dat ik de kamer mocht hebben. Hij had ook kunnen zeggen, ja, je gaat naar beneden. Maar goed. Ik denk dat ik hem heel snel kan overtuigen gewoon. Ik denk dat ik gewoon iets heb bij hem. Dat hij denkt, ja, oké, is goed. Ja, het feit is, dat is ook weer een beetje dat hele asperger gebeuren en dat gentleman gebeuren. Maar dat ik, als iemand echt een bepaald iets wil hebben en, ja, dan heb ik zoiets van, weet je, fuck it, nee mag. Ja, je bent wel de gentleman hoor, maar ik heb toch die bed eerst gespot. Ik ga wel hier slapen. Dan kan jij op dat kleine kamertje slapen. En dan kan Christina lekker boven slapen. Hè? Ja, toch? Zo, hè? Ja toch? Ja, toch? Je wordt ook echt gewoon aan alle kanten genaaid, hè?